allemaal en welkom bij een nieuwe video van Plant Yes. Deze video gaat over het stekken van de graslelie, oftewel de Chlorophytum comosum. Het is echt super makkelijk om deze plant te stekken. Kijk je mee? Deze graslelie ga ik stekken. Hij heeft een uitloper met 3 kleine plantjes eraan. De plantjes hebben al wat worteltjes gemaakt en het is tijd om ze van de uitloper af te halen. Bij het eerste stekje knip ik met een schaar de stek los van de uitloper. Vervolgens verwijder ik het uitloperdeel. Dit kleine plantje laat ik zitten. Die mag nog even meegroeien met de moederplant. Het tweede stekje draai ik voorzichtig van de uitloper af. Het eerste stekje steek ik gelijk in een potje met potgrondmengsel. Het tweede stekje steek ik met het onderste deel in een bakje met water. Laten we naar het resultaat gaan kijken. Het stekje in het potje heeft goed geworteld in de potgrond. Het andere stekje heeft ook wortels ontwikkeld. Het stekje heeft in het water wortels gevormd, maar deze zijn nog niet sterk. Deze ga ik afharden in een potje met potgrond, net zoals de andere plant. Vond je deze video nou leuk? Vergeet je dan niet te abonneren op dit kanaal en deze video te liken door een duimpje te geven op de video. Begin vandaag nog met het groeien van je kennis. Dag!